Dag van Brabants Museum Oud-Oosterhout. Het eerste koor dat voor u gaat optreden is Gordanova. Het bestaat sinds 1989. Normaal gesproken zijn er 47 zangers. Ik heb ze niet geteld, maar zoiets zou het ongeveer moeten zijn. Gordanova geeft graag een kwalitatief goede optredens. Ze hebben plezier in het zingen. Dat vinden ze een van de belangrijkste uitgangspunten. Ze hebben een wisselend repertoire, thematisch ingedeeld. Wat het gaat worden, dat zal de dirigente Marcella van der Heijden u straks vertellen. Ze hebben onlangs concerten gegeven in het inloophuis van Poppies. Driemaal een kerstconcert in december gehouden. Ze zijn bij Volkoren Middelburg geweest, in de Schelp, in Trier. Allemaal beestjes, een grote uitvoering in de Bussel. Zoals ik al zei, ze staan onder leiding van Marcella van der Heijden. En de pianist is mijn favoriete pianoleraar Leon Schenkels. Ik wens u veel plezier met het eerste optreden vandaag. Gordanova, en ik geef het woord aan Marcella. Ook namens mij in het koor van harte welkom en een goede morgen. Het is best vroeg voor mij, ik kom uit Rotterdam. Dus vroeg opgestaan vanmorgen. Wij gaan beginnen straks met het AWV-room van Mozart. U heeft het net stiekem al een beetje gehoord toen we het geluid aan het testen waren, maar we gaan het nog extra mooi doen. Is een 14e-eeuwse hymne door heel veel componisten op muziek gezet. Onder andere ook de overbekende versie van Mozart. Wordt vaak ter ere gezongen van het hoogfeest van de Sacramentsdag. Na het AWV-room hoort u de Engelse componist John Rutter. Hij is zeer bekend om zijn koormuziek, maar hij heeft ook wat wereldlijke muziek geschreven, waaronder het stuk The Keel Row. En zo wisselen we eigenlijk het programma van geestelijk naar wereldlijk in twee nummers al voor u af. En ik zal daarna verder vertellen wat we dan gaan zingen. Thank you.
rode kielen, rode kielen. Oh, we'll make the kielen rode by as you sing. Oh, we'll make the kielen rode. Als we dat nou gaan zingen, gaat vast de zon vandaag schijnen en het is gelukt. Dus dat gaan we maar vaker doen. Wij vervolgen het programma met Die Launige Forelle. U kent vast een aantal delen misschien wel uit. Er zijn overbekende melodieën. Die Frans Schuchel eigenlijk een beetje grappig, laat ik het zo maar zeggen, op toon gezet heeft. Er hoort namelijk een forelle voorbij komen die een beetje lijkt op Mozart. Of op melodieën van Mozart. U hoort Schubert voorbij komen. Nou, zo nog van alles. We kunnen er een hele quiz aan koppelen of u ze herkent, maar dat zullen we niet doen. na de forelle, dan moet ik ook even kijken wat er dan komt. Oh ja, dan komt het, nou ja, ik denk wel het overbekende nummer Mag ik dan bij jou van Claudia de Breij. Ik denk dat u het wel kent. Ik hoop dat het met de vogeltjes erbij die ik hier hoor allemaal nog mooier tot z'n recht komt. En wat we daarna gaan zingen, dat zal ik dan weer even vertellen. Want anders moet u zoveel onthouden op zondag, dat zal ik u niet aandoen. Ik wens u plezier. Thank you.
Dank u wel. We hoorden zojuist Stay With Me Till The Morning. Ook wel beter bekend als het klarinetconcert van Mozart of het Ontwaakt, O Volkeren, Ontwaakt. Waarschijnlijk voor heel veel mensen wel een bekende melodie ooit wel eens gehoord. En wij eindigen ons programma met nog meer bekende melodieën, om het maar even zo te zeggen. U heeft namelijk vast allemaal wel eens gehoord van Vivaldi, van Bach, van Händel. En wij gaan een compilatie van stukken zingen van hen, een medley noem je zoiets ook wel. En ik hoop dat u daar van geniet en dat wij het tot achter in deze prachtige tuinen ver te horen zullen zijn. Repertoire inderdaad, van Summertime tot Kerstmis zo ongeveer, van licht naar klassiek. Dat hadden jullie al gezet op jullie website en dat was ontzettend duidelijk. In ieder
ieder geval hartelijk dank voor jullie mooie uitvoering. We hopen jullie hier natuurlijk nog een keertje terug te zien. Maar in ieder geval heel veel succes bij komende voorstellingen ook. Dames en heren, dit was Gordanover.